Werkleers staan ze jonkende bennenopvang Torteltuin op het Jereveen. 4 stints die het vrijheid joegen om personeel en dus ook de baan. Voor Hanni van Lune een gries om naar te zien. Omdat het een heel soort consequenties had voor de hele bedrijfsviering. Ja, dan moet je nu met de auto's, maar dat is gewoon moeilijker te realiseren. Het kost ook meer personeel, hè? Je moet meer personeel inzetten. Maar wat ze nog slimmer vindt binnen de gevolgen van de baan. Nou wie het verleden week een jestvakantie en dan ga je altijd naar het bos. Hem verleden week naar het bos west? Nee, dat hebben we niet gedaan. Nee, we hebben andere leuke dingen gedaan, maar niet meer de dingen die we normaal deden. Nee. En hoe mooi is het om in de herfst lekker met de kinderen naar het bos te gaan. Friesland Lies is de grootste verhuurder van de stint. Voor haar had het faillissement van stint het gevolgen. Ja, wij geven onze klant alleen maar duidelijkheid dat we zeggen, in het leasecontract wat ze hebben zit onderhoud. En wij gaan zorgen dat het onderhoud ook straks zal worden uitgevoerd. Ook als de stint of de organisatie nu in elk geval faillissement moet aanvragen. Er in de contracten terug wil de Benedijverbouw onder net van hoger te betalen. Maar Borlieu bloot vertrouwen houden en verneemt dat er onder tal contracten. Er binnen maar een heel peer op zijn. Ja, we moeten het onderzoek afwachten, maar je kunt zich voorstellen dat we dat graag zouden zien natuurlijk. Ja. En dat hield ik van de Torteltuin. Ja, hangen wij de vlag uit en dan gaan we lekker weer de stints gebruiken. Ja.